Welkom bij deze week, maar de meest opvallende reportages van de Oranje Wieken bij Omroep Friesland. En dit ben je uit de onderwerpen. Onderzoek naar angstcultuur Smellingelaan. Bobslieder Sibren Jansma wil nog 1 keer knallen. En de avonturen maar ek de Jilpine van filmer Its Albers. Aast de sport en de cultuur, maar nou eerst het nijs van deze week. De provincie zet de komende jaren flink in op Friestalig onderwijs. 2 miljoen euro extra is daarvoor beschikbaar. Op deze wijze maakt het tal docenten dat zonder volg Frieske les houdt, maar de helte weerombracht worden. Nevens de nagelnije bestuursafspraak tussen Riek en provincie ken ik de studie Friesk aan de Universiteit in Grains 4 jaar vooruit. Minister Plasterk wie van de mooi zeil in jouwt om de nieuwe bestuursafspraak Frieske taal en cultuur te ondertekenen. Nevens deputaire Janne Wietske de Vries een wichtige stap vooruit voor het Frieske onderwijs. Nou, voor het Friesk onderwijs komt extra yield. In totaal ongeveer 2 miljoen. Dat hing het aan deze bestuursafspraak vast. En dat is voor het opleiden van leraren in het vak Friesk. Voor de bachelor-master aan de Rijksuniversiteit in Grains. Dat die meertalig wordt en dat echt een prachtige master wordt voor de toekomst. En er is ook extra yield voor de eerste groepen van het primair onderwijs, ook voor het Friesk. Dus voor die hele range van put om het promovendus is extra yield beschikbaar voor onderwijs in het Friesk en meertaligheid. De nieuwe bestuursafspraak is in alle gevallen een goed nieuws voor de Frieske Academie. Door de handtekening van Plasterk is die financieel redden. Het is zo dat het troch het tekenen van de bestuursovereenkomst de positie van de academie nou regelen is, met het Riek en met de Koninklijke Nederlandse Academie voor Wetenschappen. En dat we daar toch ons werk weer waan kennen. Maar ook theater is blij met de uitkomst. Het Friestalig toneelselschap kan nou weer vooruit. Daar komt nog wat bij, de periode bij het ministerie van Cultuur, het waar het verjouwen hier. Maar deze bestuursovereenkomst is langer, dus die positie is langer garandeerd als Friestalig selskip. Dat betekent dat theater als Friestalig selskip nou onder 2018 terug in kan. Ja, in principe wel, ja. Ook de unieke positie van Omroep Friesland wordt in de bestuursafspraak bevestigen. Er binnen likwijls geen garanties dat de Frieske omroep daarmee de landelijke bezuinigings onterinnen zal. Ik kan daar op dit moment dat niet doen, want er is echt de portefeuille van de collega. Mijn taak is natuurlijk om vanuit de verantwoordelijkheid voor de Friese taal daaraan te sjorren en te zeggen, ja, let op, hier zit een aparte positie. Maar hoe dat uiteindelijk zijn beslag krijgt, ook in deze financieel barre tijden, die verantwoordelijkheid kan ik niet weghalen bij mijn collega, dus die blijft daar liggen. Het externe onderzoek naar de sfeer van angst en intimidatie op het gemeentehuis van Smellingelaan is net echt onafhankelijk en zal daarom niet opsmieten. Dat is de teleurstelde reactie van oud-meewerker Jantina Pool op de uitkomst van het spoeddebat in de Rie Justejoen. Nou, het is correct als een slager. Een slager keurt zijn eigen vlees ook niet. En de BMW wil de regie graag in eigen handen houden. En ik ben bang dan dat zij een onafhankelijk onderzoeksbureau, die zij wel kennen, die betalen we door de gemeente. En vervolgens dan gaan ze een onderzoek doen. Ik hoop dat ze diep gaan door, ja. Maar ik had het idee dat de medewerkers die er nou binnen, dat die net echt waren te zien wat er daadwerkelijk speelt. Alweer hier werken Jantina Pool uit Drachten bij de gemeente Smellingelaan. Haar strijd jullie waard ze ontslaan. Vrienden Wieke Thies die vertelde ze bij Omroep Friesland over de cultuur van angst en intimidatie die ten nevens haar heerst op het gemeentehuis. Het college van BW zou eerst hem er net in te herkennen, maar kondigde toons die toch een onderzoek aan. Juster wie een spoeddebat. De oppositie woer dat de gemeente het onderzoek dwaan zou, maar kregen geen meerderheid. Burgemeester en wethouders houden de regie. Maar wat voor gevoel had je dan juster dit besjoen? Boos. Frustrerend, ongelooflijk. Daar zitten een paar mensen en die zullen dan even bepalen dat het net zo erg is. En aan de ene kant denk ik van, als je niks te verbergen had, waarom doen we dat zo moeilijk? Intussen is de zaak voor Jantina Pool zelfs wel in een streamversnelling kwam. De burgemeester wil haar ontslagdossier opnieuw beginnen. De wethouder van de Aat die had dus daarover bellen, die had zij ineens gesloten, blijft gesloten. Aanleiding daarvan heb ik 2 weken geleden een aangetekende brief die naar de burgemeester hemzelf. En toen, naar aanleiding daarvan, denk ik dat ik met je bellen ben door de burgemeester. En ik ben natuurlijk helemaal ondonderd.
En hij zei van dat hij opnieuw eens even beschermen wil hoe het allemaal kwam te zien. Dus ik zei, begrijp ik het goed wat mijn dossier heropent? Hij zei van ja. Het externe onderzoek is voor december klaar, zo had burgemeester Tjeerd van Beckham juist de joen zijn aan de gemeente Rie. Hij wil het kiezen van een onderzoeksbureau en het opstellen van de opdracht bevast zelfs dwan en net oerlitten aan de gemeente Rie. Dat er een extern onderzoek komt is Vlindewieke Tons die al bepaald. Het spoeddebat draait dan ook vooral om de vraag waar het de opdracht jouwt. Het college van BNW of de gemeente Rie. Waar het ons om ging is dat wij eigenlijk het college wel een klein beetje uit de wind wilden houden. Omdat zij ook verantwoordelijk zijn voor het beleid wat hier gevoerd wordt. En voordat je het weet ben je zelf onderdeel van het probleem. Burgemeester van Beckham verzettend in het idee van de oppositie. Heeft hem werkt het een onderzoek door de Rie alleen nog maar vertragend. Als wij dus heel lang met elkaar zulke avonden, vele avonden gaan doen, dat moeten we niet hebben. Wil de raad ook niet. Iedereen zegt ook, het gaat hier om de mensen. Nou, dat hebben we vanavond ook duidelijk gemaakt. En daarom wil het ook snel, maar ook zorgvuldig. En als de zorgvuldigheid ten koste gaat van de snelheid, zeg maar, en dan moeten we er nog wel even over hebben. Maar de mensen moeten zo snel mogelijk duidelijkheid hebben of die beeldvorming die is neergezet, of die klopt, of dat die gewoon niet klopt. Een meerderheid van de rietsleden staat achter de burgemeester. We vinden dat de regie van het onderzoek lezen moet bij degene die verantwoordelijk is voor de bedrijfsvoering hier in het gemeentehuis. En daarom kiezen we daarvoor. De burgemeester hoopt dat er nou gauw rest komt in zijn gemeente. Wij zijn geschrokken van de beeldvorming, maar de herkenning is nog niet. Dus laat zien, maak duidelijk of ze er zijn en in welke mate. Je maakt hem maar dwarren als beginnend artiest van 20 jaar op de cover van het homoblad Lomo verschijnen. Johannes Riepma, bekend van het televisieprogramma The Voice of Holland, joeg de neert om en het resultaat waard Juste Jong presenteert aan homoseksueel Nederland in Volendam. De eerste reacties binnen lovend. Oh ja. Als het niet zou lukken met zingen, en dat kan ik me niet voorstellen, want ik heb net zijn nieuwe single gehoord, die vind ik hartstikke leuk. Maar stel dat het niet lukt, dan kan hij altijd volgens mij nog model worden voor de nieuwe Calvin Klein campagne. Want hij heeft het heel erg. Johannes Riepma van Oregier, 20 jaar, jonger, hetero en nou dus ook covermodel. Doet de redactie van het blad om homo's vregen. Water die hier op de cover moest, stier de Voice-finalist heeg op het lijstje. En dus Watervries lokte mij een reisje naar het Afrikaanse Mauritius. Maar het weer is zo van, nou we gaan daar en daarheen. En dan denk je al helemaal niet meer om, waar weet ik er weer voor? Want we gaan naar warm land, oh lekker. Eigenlijk dan moest ik een paspoort aanvragen, Erik. Ja, ik krijg op tijd een paspoort aanvragen voordat we op het vliegtuig stappen. Want ik ben er nooit verder als Europa geweest. No? En dat was zo verfrissend dat hij er niet eens over na hoefde te denken. Terwijl een heleboel bekende mensen die je vraagt om dat te doen, heel moeilijk gaan kijken. En is dat wel goed voor mijn carrière? En al die meisjes die mij zo leuk vinden dan. En dat had hij helemaal niet. En dat vond ik zo cool. Nou, leuk toch? Leuke ervaring voor hem en ik heb niks zin op homo's, dus waarom net? Op de hagelwitte strand van Mauritius waart Johannes fotografeert in de sfeer van de rock'n'roll legende Billy Idol. Maar dan wel homoerotisch. Zijn voice coach Simon, die van Nick, met de grote bewondering. Ik denk dat hij vooral het statement maakt dat hij voor homo-acceptatie is, zoals iedereen hoort te zijn. Dat zijn statement is. Dat doet hij door middel van een enigszins pikante shoot. Maar ja, dat weet je. Als je wordt gevraagd om op de cover van een Lomo te staan, dan krijg je geen overhemd tot het bovenste knoopje dicht aan. Ja, dat wordt pikant. Ik zal even doe me maar wat kleren en ik ga wel staan en ik vind alles wel best. Ik shoot wel. Nou, en voor de rest mezelf ik het allemaal nog, dus wat vreekt me uit. Een aantal reportages wien dat uit het Nijs van Arende Wieke. Zoek van meer Nijs eens op je website omroepfriesland.nl. Nog één keer alles uit de kast voor die ultieme sportdream, Olympisch eremetaal. Dat is de grote wens van bobslieder Sybren Jansma van de Pijn. Tegemoet met piloot Edwin van Kalker waard hij in 2012 vierde op het WK haar beste prestatie ontnota. Zijn derde Olympische Spelen matte voor de dan 32-jarige Jansma de kroon op zijn topsportcarrière worden. Van het weekend weer de kick-off op Schiermonnikoog.
willen graag afsluiten met een hele mooie prestatie. En dat is toch dat binnen de podiumplakking op de Spelen. Daar doen we het nou al hier voor. Van Skimos eigen naar Sochi. Van Skimos eigen naar Sochi, ja, inderdaad. Zo is het wel zeggen. Ja, hier begint het. Hier gaan we onze eerste officiële trainingskamp belissen. In 2014 is Siberen 12 jaar actief als remmer. Dit seizoen maakt alles klopje in Sochi. Ik ga merken dat nota dat ik elk jaar net op alle vlakken tegelijk, maar ik op kracht of op snelheid of explosiviteit elk jaar wel ergens weer progressie gaan maken. En ik moet nou op alle vlakken dit hier het best wezen. En het liefst ik nog een keer een stukje beter dan al die keren daarvoor. En ik denk dat dat wel mogelijk is, ja. Bobslieders binnen als ploeglikwols echt heel kwetsbaar. Ze voelen het oranje seizoen in het wetter door een blessure van piloot Edwin van Kalker. Ik ging in mijn beste vorm ooit eigenlijk het seizoen in. En dat bleek de eerste wereldbekers ook wel, de eerste 2-3. Ja, dan denk je bijna dat je niet kapot kan, zeg maar. En dan zie je toch ook een ongelukje, pats, en zit in een klein hoekje. En dan loop je eigenlijk het hele seizoen achter de feiten aan. Als teamsport best het wel heel kwetsbaar. Kwetsbaar aan een orenteamsport. Omdat iedereen in principe is vervangen. Maar bij ons, ja, wij kunnen Edwin kunnen we net vervangen. Dan is het gewoon een oer. Iedereen wil graag naar de Spelen en iedereen zal tot 1 september keihard trainen. Er binnen totaal denk ik wel 8 nieuwe atleten die in de running binnen voor een plakje. En er zullen uiteindelijk maar 3 in de basis komen en de reserve nog maar naar de Spelen. Dus de held zal afvallen en dat zal er echt omheen in eind september. De Allround Spelen in Vancouver eindigen in een drama. Piloot Edwin van Kalker door net te starten vanwege een onveilige baan. Het waaromloeken uit die Olympische finale zal de ploeg achtervolgen blijven. Hoe dichter bij Sochi komt, des te meer vragen er komen zullen. Ja, de Spelen zijn weer voor het door. En dat is niet erg. Ik bedoel, de meeste mensen kennen u misschien derk van. En weten net wat we in de tussentijd dienen gaan. Maar wij zijn al weer 3 seizoen verder. Dus dat is voor u al, leidt alweer een aardig stuk achter u. U traint nog als 20. Ja, ik ben 30, hè? Ja. Zo viel het woord, dus dat is goed. Dat betekent dat ik me nog fit viel ben en dat ik er nog een soort uit kan halen dit hier. Maar de fiets trainen ik leuk. Ja, dit is toch mooi. Zie nou zelf, waar verzint zij iets? Dit doet alleen nog maar als een bepaald doel voor eigenaars, denk ik. Ja, dit is toch genietje, ja. Voor mij dan in ieder geval. Siberen Jansma. Us Derk en trainster Sjoukje Wagenaar had dit weekend afscheid. Na de misleerde kwalificatie 2 weken geleden had Sjoukje besloten de teugels uit te gaan. Na een soort lis en nadenken is er nu een nieuwe trainer. Het is Arend de Vrede van Oerterp. Sneu wie de oerdracht van Us Derk. Toch wel een emotioneel moment. Nou is hij nog leeg. Dus dat is wel jammer. Nou ja, ik vind het wel heel erg jammer natuurlijk.
het lauwe oorsjoen, maar ja, het is me toch klaar. Omdat ik het jammer vind dat ik hem net missen wil, ja, dan kan je hem net voor stil zitten natuurlijk. Ja, ik vind het jammer dat het voor je. Ik moet je graag houden. Let's say goodbye with a smile, dear. Ik vind het hartstikke leuk, ik vind het gezellig en die streken wie en weer het auto leren, nou, misschien een hoor. Hoi. Hallo. Wie het? Ja, goed. Mooi zo. En mij? Mooi. Ja. Je moet soms de knoop terughakken en zeggen van jongens, ik heb het ik ben uitgestudeerd, ik moet zien dat het dat er wat mee kan. En ik geloof wel dat er het wat kan. Ja, ja. Don't know where, don't know where. Nou, chef, alsjeblieft. Nou, dankjewel. Dit is hem dan, uw Dirk. Dit is uw Dirk. Ja, hij valt me in de grote mei. Ja, ik heb toch wel het idee dat ik wel eens net goed ging ken, zeg maar. Ik wou net, te beloven dat hij het nooit uitbreekt als er in zijn nest. Daar is geen prognose voor. En als je een prognose jouwen, dat komt meestal verkeerd uit. Dus ik ga hem even op de vlakte. We'll meet again. Don't know where, don't know where. Nou, wat denk je ervan? Ja, oh ja, zet je in. Ik hoop dat het goed komt. Some sunny day. Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. En meer sport is er alle weken op de radio in de sportprogramma's op Sneun en Snijn. Goeie ideeën, maar geen geld om het uit te vieren. Een hele soort kunstenaars die kunnen er van mooi praten. Its Albers van Ljout is filmmaker en ik aan in. Al een periode werkt hij aan zijn science fiction film aan het thema over een eenzame soldaat in een apocalyptische wereld. Tijdens het filmen heeft hij al een hele soort leuke avonturen beleefd, maar ja, financieel bloot en is het klauwen. En toch moet zijn debuutfilm, zijn eerste film, een goede film worden. Wat ik eigenlijk wil bereiken met deze film bij het publiek is dat het beter is dan ze verwachten. Dat ze echt zo'n wow-effect creëren eigenlijk. Van de mensen echt zeggen van wow, dit had ik niet verwacht. Its studeerde multimedia design aan de NHL en schreeuwt verhaal tijdens die studie. De goddelijke komedie van de 14e-eeuwse dichter Dante Alighieri inspireerde Its tot deze film die gaat ook goed en kweer. Het is eigenlijk een onderwerp wat vrij veel voorkomt natuurlijk in veel films, maar daarom is het niet minder interessant. Het heeft heel veel met moraal te maken ook. En dat zie je ook in de Bijbel wel terug. En dat zie je dus ook in de goddelijke komedie terug, die gedichtenbundels. Ja, daar kun je op zich iets heel moois mee doen in zo'n moderne setting. En tegenwoordig is dat ook nog steeds heel erg van belang natuurlijk. Van wat zijn goede mensen ook echt goed en zijn slechte mensen ook echt slecht. En dat is een beetje het punt wat we eigenlijk neer wilden zetten. De film is zo goedkeerd mogelijk maken. Dat komt erop deel dat Its zelf filmen het, monteert en ik de muziek van zijn rekken neemt. Maar voor de bewerkelijke special effects wie het toch wat geld nodig.
Dat geldt, zo'n €3000, vond iets via de website signacrowd.nl. Een website waarop makkers haar een project presenteren onder het grote publiek die de film op haar beurt aan stiepje kennen. Is dit de toekomst voor filmmakers? Ja, absoluut. Ja. Vooral tegenwoordig ook met de bezuinigingen. En, het is voor beginnende filmmakers al heel moeilijk om bij filmfondsen een budget bij elkaar te krijgen. Je moet een goed verhaal hebben. En dat geldt natuurlijk voor dit ook. Maar hier moet je een publiek overtuigen van jouw product. En als je dat goed kan en je bent enthousiast, dan is dit eigenlijk echt een heel geschikt medium om geld mee in te zamelen. Naast de opnames in Ljouwert is de film van het grootste pad opname in de Belgische stad Charleroi. Een sombere, vervallen industriestad, maar een perfect decor voor een apocalyptische film. De crew hier nergens toestemming voor en moest dus stiekem over de stekken klimmen en over fabrieken in. Guerrilla-filming nemen ze dat. Het guerrilla-filming, wordt dat een specialiteit van jou? Is dat iets wat voor jou essentieel is om die ding te doen? Het was eigenlijk wel een beetje noodzakelijk dit keer. Maar ik zou het wel. Ik blijf er altijd wel een beetje in houden, denk ik. Ik hou heel erg van filmen terwijl je bezig bent. We hebben ook niet echt een storyboard getekend. We hebben wel een paar ideeën van welke shots hoe we die zouden filmen. Maar meestal is eigenlijk gewoon uit een losse pols gefilmd eigenlijk. De special effects zijn heel belangrijk voor iets. Daardoor moet de film echt een visitekaartje worden, waarmee het voor hem de dwarren iepen gaan moeten in de filmvraat. Ze worden op dit stuit in Grains maken door professionele 3D-ontwerpers en motion designers onder leiding van Gizo Spijkerman. Wat ik echt heel leuk vind van deze film is dat je sowieso een super mooie locatie had. Ja, en het leuke van het traject waar we nu in zitten is gewoon dat we die wereld nog meer kunnen uitbreiden naar jouw visie erop. Ja. De verlatenheid, de vervallenheid. Dat is echt het leuke van deze fase, omdat je die gewoon tot in detail zelf kunt ontwerpen. Gizo, is dat het jou heel erg aanspreekt? Dat hij met een wereld komt die je helemaal in kan vullen? Dat is deels wat mij heel erg aanspreekt. Natuurlijk vind ik het genre zelf, het is ook een soort jongensdroom om een keer mee te werken aan een actiefilm. En daarnaast, het is niet alleen maar platte actie, het is ook gewoon heel kunstzinnig, het concept. Maar ook doordat de omgeving gecreëerd mag worden. Het is alsof je aan het schilderen bent, alleen dan op de computer. Ja, het is gewoon leuk om te zien hoe die samenwerking gaat eigenlijk. Is er echt iets te bewijzen voor jezelf? Ik had wel een idee van, ik heb een bepaald beeld van deze film, ga ik dat bereiken? Ken ik dat? Ja, kan ik dat, ja. En wat ik daar ook mee wou laten zien is van, op zich is het heel goed te doen voor een beginnende filmmaker met weinig middelen om gewoon iets heel tofs te maken als je gewoon hard werkt en je passie erin laat doorschemeren. Je zoekt naar deze week met de leukste en meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weken. Nieuws, cultuur en sport zijn ook te vinden op je mobiele apps voor telefoon en tablet.
Ik was begin 20 en had een break nodig van mijn studie. Dus ik denk, ik ga een jaar naar Israël toe. En daar was ik op een gegeven moment op een feestje van een gemengd Joods-Arabisch publiek. En de manier waarop ze gingen dansen was zo anders dan dat ik gewend was. Vrouwen die heerlijk in zichzelf met de heupen gingen schudden en eigenlijk ook geen oogcontact zochten, maar lekker in hun lijf aan het dansen waren op die drum van de muziek. En de reactie van die mannen was ook zo leuk. In plaats van dat ze dan aandacht wilden trekken, was het van ze stimuleerden die vrouwen om in zichzelf te duiken in dat dansen. Dus ze knopte een sjaaltje om de heupen, dat dan wel. Hè? En gingen op één knie erbij zitten, staan klappen. Maar die energie was zo mooi, vond ik. Ik denk, hé, wat gaat dat leuk, dat buikdansen. Ja, de vrouw werd echt daarin opgehemeld. En dat mag ik wel, ja. Ik heb ook gewoon voor de klas gestaan, maar het buikdansen is zoveel leuker om te geven. Dus dat is uitgegroeid tot een beroep waar ik veel lessen in geef. En hoe is het met die memmen te doen? Nou, heel erg leuk. Ja, ik doe het al vanaf mijn 11e of zo. En ja, ze is een goede lerares en ik leer veel, dus ik vind het erg leuk. Het geeft gewoon plezier, dansen. En het is gewoon, ja, je voelt je heel mooi. Het is gewoon heel fijn. Ja, dat zo? Ja, echt wel. Maar is het net een beetje neken of eng soms? Of? Nou, nee, je voelt je eigenlijk heel vrij als je danst. Ja, het is gewoon fijn. Maar waarom kennen Mal dat eigenlijk net? Die doen het ook wel. Ja. Toen ik ook op reis was in Egypte. Oh, joh, de disco's zijn vol met mannen. Vrouwen mogen niet dansen, maar die mannen die gaan dan lekker met de schouders dansen. En die kunnen ook al die dingen die wij doen, maar dan nog veel verfijnder. Hè? Want ze hebben van die smalle heupen. En die mannen die hebben niet zoveel nodig om los te gaan. Hè? Muziek en het is genoeg. Ja, dat is super. Ja. Die mannen niet. En welke man dan wel? De Friese mannen. Ja, wat is er mis met de Friese man? Die gaan pas dansen als ze flink dronken zijn. En dat is zo jammer. Maar dan doen ze je wel heel erg goed. Ja hoor. Doe maar. Jo, ben je in training? Ja. Ja, lekker nou, ik bedoel. Het is nou noffelijk. Een paar weken liep hier alle koud en dan vrezen die de vingers eraan en dat is nou voorbij. En Jo, hoe volgens de training is dit? Nou, ik denk dat ik nou een week als zoon aan de gang ben, zoiets.
En waarom trainen Jo? Ja, er is... we hebben vregen, of eigenlijk mag het beter zeggen, Simone Scheffer waard vregen op een sponsoring van Dirk Buitenzorg. Om mij te doen aan een gelegenheidskoers. En wij waren net te jaren en toen zei ik, goh, dat lijkt mij ook wel leuk. En toen zei ze, nou ja, dat kan wel, dat is geen probleem. En even voor de meesten thuis die te denken, Dirk, waar je dat ook alweer? Ja, Dirk Buitenzorg, het hinder van de sportredactie van Omroep Friesland. Tom. Hé, je trok op tinkeren. En maar ze hem soms echt keren, dan had hij dus een volleybal. Dan was hem echt keren. Hoe liep het met Gerrit in training? Gerrit is heel enthousiast en Gerrit die shot ik geen goed het gevaar. maat. Nee, maar hij doet het ik net zonder de kap. Hij denkt wel nou hoe wat het doet. Ja, hij had het al hoor. Ja, hier best. Ja. Nee, dat gingen we de eerste keer wel van aan. Voordat de eerste keer wel. Je hebt geen enkele angst voor snelheid net. En wanneer is het grote moment er? Nou, het is nou komende zaterdag, al zo'n 20e. Dan zijn er 3 gelegenheidskoersen, 3 voorrondes. En ik zit in de eerste. Dan de beste die plaatsen voor de finale. Die daarachter zitten, die komen in een soort troostfinale, zeg maar. En de rest is uitskekelen, denk ik. En dus ja, spannend. Zaterdag dan maak ik voor. En wie dit een goede training? Ja, heerlijk. Hij wil ik zo graag rennen. En hij had juist eigenlijk correct koers, dus zo goed er net. Ja, ik vind het wel heel leuk vanzelf. Maar ja, op het moment dat er dan gas houdt, op een bepaald moment maar zeggen van nou rustig gewoon. Maar ja, dan hartstikke lekker. Ja. Zoals ik al zei, het is nou niks aan het het is lekker waar. En ons af hier deze week. Na een week ben we er weer. On dan.